Mijn naam is Wander Wartena. Ik ben hier in het mooie werk hier. En tweetaligheid betekent voor mij dat je mooi twee talen, het Fries en het Nederlands, communiceren kunnen. Maar ook dat het zichtbaar is in een dorp, in een stad. Als je bij een dorp uitrijdt, dan ziet op het woord ontjen. Maar ook in het dorp ziet wij houden van werken, maar dan hard zien in het midden. In mijn vriendengroep praat ik mooi, sommige mensen Fries, maar sommige mensen Nederlands. En dat wisselt elkaar eigenlijk heel mooi uit. In een gesprek ga je het soms over bepaalde zaken in het Nederlands, maar die in de vreun. En als die oren dan injekken, dan begin je weer in het Fries. En dat vind ik wel mooi om de provincie en de taal, dat je eigenlijk switchen kan zonder dat je er gek van opschudt. Ik ben krek op vakantie geweest in Zwitserland en Frankrijk en je komt altijd weer Fries en Tjen. En dat zorgt direct voor een hele bijzondere band tussen mij en dan een wildvreemd uit ons. Maar ik in het pad van Nederland, als je Fries en Tjen komen, dan moet je toch even praten met elkaar.